Dag dames en heren, hartelijk welkom bij Achter de Vuurkant. Mijn gast van vandaag is een moeder van 3 kinderen. Zij is spiegelbeeld, vraagbaak voor haar echtgenoot. Maar ze is ook kunstenares. En door haar kunstwerken probeert zij te verbinden. Generaties mensen, natuur, cultuur, wetenschap, kennis, beleving, gevoelens. Dames en heren, Claudia Vollers, welkom hier in Achter de Vuurkant. En we hebben afgesproken, Claudia, we gaan dit in het Nederlands doen. Ik kwam op jouw atelier en ik zag meteen een soort 10 geboden, maar dat was het niet. Het zijn werkafspraken die je in wezen met jezelf hebt gemaakt. En eentje viel me er helemaal op. Dan dacht ik van nou, daar stond, elke dag als ik klaar ben met werk, dan ga ik bij mezelf te raden of ik wel genoeg toegevoegd heb aan het vrouw zijn, kunst en liefde. En toen dacht ik, hoe kun je nou in godsnaam liefde, hoe kun je dat meten? Doe je daar meetlat bij of gaat dat per kilogram? Wat leuk dat je dat is opgevallen. Ja. Ja, voor mij zijn dat woorden zonder meetapparaten, maar wat je wel weet. Dus ik denk dat liefde kun je niet meten in de zin van 0 tot 10 of zoveel gram per. Maar iedereen groeit op natuurlijk met het belangrijkste overlevingselement en dat is liefde. Ja, maar hoe kon jij nou voor jezelf aan het eind van die werkdag zeggen van nou, ik heb genoeg toegevoegd, bijvoorbeeld aan de liefde? Nou ja, de liefde, hoe breed pak je hem? Het gaat ook voor de liefde voor het vak. Mm-hmm. En met name de liefde voor het vak om dat over te brengen aan de ander. Mm-hmm. Dus dat betekent dat als je bezig bent met je werk, dat je voelt datgene wat je doet, dat vanuit je binnenste komt, vanuit een oprechte, intrinsieke boodschap, om dat met goedheid door te geven aan de ander. Ja. En ik denk dat we dat heel hard nodig hebben. Je bent eigenlijk begonnen hè, met dat ontdekken van jezelf, dat belangrijk is, het goede door te geven. Waar is dat begonnen? Waar is die kunstwereld voor jou ontloken? Nou ja, goed, ik ben wel al heel lang bezig met de kunst. Dus dat je dus vanuit kind zijn al opgroeit in ateliers en om je heen gewoon de kunstenaars ziet en voelt dat dit een wereld is waar je heel vrij in kunt mee bewegen. Dus dat is, ja, wanneer is dat moment geweest? En wanneer is het een heel belangrijk thema geworden met dat stukje, ik noem het ook wel, ik wil de wereld zachter maken. Dat is eigenlijk wel wat ik probeer. Ja. En daar hoort een stukje liefde bij. Ja, maar het is ergens begonnen. Ja. Ergens komt Claudia voor erachter van, ja, ik wil daar iets mee gaan doen. Waar heb je die liefde voor dat kunstenaarswerk, kunstenaarsactiviteiten, waar heb je die ontdekt? Waar is dat begonnen? Dat is begonnen in het atelier van mijn vader. Ja. Het atelier waar ik nu in werk, daar zat mijn vader in. Nou, hij is, toen hij 47 was en ik 14, is hij overleden. Mm-hmm. En dat was een onbewust een moment dat ik zag dat atelier lichter. Er lagen nog heel veel oude beelden, schilderijen. Ik restaureerde samen met hem. En we hadden een enorme band. En ik had zoiets van, nou ja, voor mij is het heel logisch. Maar ik ga naar de kunstacademie. Je moet dat voortzetten. Dat was meteen raak. Ja. En ja, goed, dat is op zich wel bijzonder. Omdat je dus natuurlijk... Ja, met 14, wanneer een kind, onze kinderen zijn nu 15, 17 en 19, maar voor die van 15 en 17 is het best wel nog een zoektocht, wat wil ik, maar voor mij is het heel duidelijk. Was dat heel duidelijk.
Kun je ons een inkijkje geven in, je zei jouw vader is heel belangrijk voor jou geweest. Overigens, jouw vader was Charles Volders, hè? Jouw vader was ook een kunstenaar, dacht ik. Hè? Ja, en zijn vader, dus mijn opa, is Alfons Volders. En uit Meersen. Dat is eigenlijk een Meersense naam, Volders. Ja, dat is onze familie die dus helemaal in die kunst zit, en wetenschap. Ja. Maar kun je ons een inkijk geven in dat kleine meisje Claudia, dat opgroeit met een vader die kunstenaar is, met een moeder, een broertje nog erbij, dacht ik? Een oudere broer, ja. Nou, we waren met z'n vieren thuis. Mijn vader die zat in alles in de kunst, van 's morgens tot 's avonds laat. Met restaureren, met lesgeven in handvaardigheid, met kunstgeschiedenis, docent of examinator, de reis door Nederland voor examens af te leggen. Kunstreizen, hij was heel vaak ook in het buitenland, lekker ergens in kleine dorpjes gaan schilderen. Ja, en ik spelenderwijs was ik daar, als kind heb ik nooit natuurlijk heel duidelijk begrepen hoe bijzonder dat was. Ja, dus hij nam bijvoorbeeld, Charles Eyck is zijn peetoom, vandaar de naam Charles ook. Ik speelde op de grond en met de honden en met de verf en met de penselen, met alles speelde ik in het atelier van Charles Eyck. Dus die geur van verf, van alles, dat was thuis in alles. Dus dat is een voorrecht. Naar de hand heb ik ook zoiets van, toen ik op de kunstacademie zat, toen had ik zoiets van, die moeten allemaal knokken, want die moeten echt bewijzen thuis dat dit een goede keuze was om deze opleiding te doen. Voor mij was het vanzelfsprekend. Ik moet wel zeggen, ik werd heel erg gesteund door mijn moeder daarin. Want mijn moeder want toen ik dus koos om naar de kunstacademie te gaan, ik zat toen op het 3 gymnasium en op Stellemaars en het gymnasium had je alleen maar leervakken. Echt saaie, oersaaie leervakken. Er was niks creatiefs. En terwijl ik dat voelde, ik wil dat doen. Ja. Toen zei ik dat tegen mijn moeder, ik ga de kunstacademie doen. Maar ik moet wel iets hebben om überhaupt te mogen worden toegelaten. Want het is een hele strenge selectie. Dus toen ben ik gaan schilderen. Ja. Je vertelde net dat jouw vader vrij jong is gestorven. Jij was 14 jaar. Wat betekende dat voor jou? Dat betekende voor mij iets waar ik nooit over na heb gedacht dat überhaupt zou mogelijk zijn. Een ouder verliezen. En toen was mijn moeder alleen. Het is een sterke vrouw, nog steeds. We waren toen met z'n drieën. En zij had echt zoiets, jongens, we zullen het met z'n drieën moeten doen. Schouders eronder en vooruit. En mijn vader, die heb ik eigenlijk maar dik 1,5 jaar echt hele goede gelijkwaardige band gehad. En in plaats van vader-dochter of die afstand met wat iets ouder worden, dat je veel meer bij elkaar komt. Dus die verhalen van hem, dat zijn eigenlijk, en of die herinneringen ook als persoon zijn, die zijn maar heel kort geweest. Ja. Dat is wel heel jammer. Ja. Jij gaat door als kunstenares, hè? Je ontwikkelt je verder en jij hebt een bepaalde stijl in je kunst. Jij probeert een bepaalde boodschap in jouw kunst neer te leggen en dat over te dragen aan mensen. Wat is die crux van jouw kunstwerk eigenlijk, van jouw kunstwerken? Ja, kijk, we staan, en ik denk dat iedereen dat wel voelt, we staan echt op zo'n kantelpunt in de tijd. Maatschappelijk kantelpunt. We komen van een enorme welvaart en misschien nog daarbovenop een hoger stapje, de decadentie. Ja. En de hele aarde trilt van onrust, van ontevredenheid, van boosheid, van polarisatie. Dus je voelt dat we aan een kantelen zijn om naar een nieuwe fase in de maatschappelijke fase te gaan.
En wat ik heel graag zou willen, is dat die onrustige fase, dat we daar een beetje in handvatten in hebben. Dat we ankers hebben. Dat een soort helpdesk zijn. Ja, dat je dus op een gegeven moment vertrouwen kunt hebben dat als je bij je gevoel blijft en als je het goede eruit haalt en het ook met minder dat het goed is, dat de volgende fase, de fase van die nieuwe visie, van de eerlijke teruggaan weer naar de natuur, dat de kunst daarin kan helpen. Praat je nu ook een beetje uit eigen ervaring? Rommelt het ook, trilt het ook bij jou en heb je daarvoor de kunst, ik wil niet zeggen gebruik, nodig gehad om het positieve te ontdekken? Nou, er zijn echt wel momenten dat ik blij ben dat ik er zo in sta. Bijvoorbeeld met het overstromen van het hotel van George, mijn man, Hotel Walram. Ja. Dat is zo heftig geweest dat je aan de ene kant ook kunt zeggen van nou, dit was het dan. En alleen maar ellende en alleen maar... maar het is... ik denk dat ik bevoorrecht ben, juist door dat anker in die kunst, dat we het hebben kunnen omdraaien. Zo van nou, laten we de kansen zien en laten we kijken welke boodschap dat die geul ons verteld heeft voor de toekomst. Wat was die boodschap? Kom. Nou, de geul schreeuwt om verzorgd te worden, dat de natuur, dat we anders met de natuur omgaan. En kijk, die geul die is min of meer even uit de oevers gekomen. Nou ja, even. Ja, hij is even eruit en weer terug, maar wat hij achter heeft gelaten en wat hij verwoest heeft, is giga. Ja. Maar hij was nog wel lief in die zin. Vergelijk het nu maar bijvoorbeeld in Pakistan bijvoorbeeld. Daar zitten ze al weken zo als wij. Dus de geul die waarschuwt. We hebben een afschuwelijk jaar gehad. Het is afschuwelijk. Dus dat hele eventjes eruit en toen weer terug. Het heeft zoveel ellende gebracht. Ja, maar ik zoek nou dat je zegt, je kunst kan een positieve wending er geven. Wat is dan die positieve, wat je daaruit kunt destilleren? Dat die geur stout is geweest en 1,5 dag heeft gezegd van nou, wacht eens even. Ik ga eens even over die kaders heen vloeien. Ik ga rammelen, ja. Maar wij zijn nu een jaar lang of nog langer dan, zitten wij in die ellende. Ja. Maar daarnaast iets neerzetten wat wel positief is, dat houdt ons in balans. En wat je daar tegenover neerzet, is dat je aandacht hebt voor de natuur. Ja, maar dat probeer jij via jouw kunstwerken over te brengen. Hoe check je nou, laat ik het zo zeggen, hoe kunnen mensen die boodschap zien in die kunst? Hoe begrijpen mensen dat? Hoe kun je dat begrijpen als je jouw werken ziet? Ik heb de geul de vorm van de geul is een meander. Ja. En de vorm die ik veel in het werk gebruik is een meander. En een meander is een verbindingselement. Het is een rivier die door het landschap elementen meeneemt, verbindt, een horizontale beweging heeft, beweeglijk is, die oevers heeft waar leven is en het water wat overal doorheen kan. En die verbinding, dat is voor mij een belangrijke boodschap. Ja. Nou, heb ik een bootje en dat verhuur ik heel graag aan jou. Dan mag je 1 dag met iemand die jou zelf kunt uitkiezen, met dat bootje over de geul gaan. Een boot vaart, hè? Ja. Wie ga je meenemen? Wie ga ik meenemen? Ja. Een bestaand iemand? Oké. Ja,
Wie ga ik meenemen? Ja, één persoon. Ja. Ja, oké. Het is maar een heel klein bootje, Claudia. Een heel klein bootje. Ja. Ik denk mijn moeder. Ja. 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 Dan krijg je natuurlijk de vraag, waarom neem je je moeder mee? Waarom die keuze? Ja, mijn moeder heeft mij de liefde gegeven. Ja. Heel veel kilo's? Ja. Ja. Je liet de naam van Jos vallen. Ja. Jos Lahey. Wat betekent Jos voor jou in je leven? Ja, hij is mijn man natuurlijk. Hij is de balansmaker in ons gezin. Waar ik extreem aan de rechterkant bij zo'n spreken zit hij extreem links. Ik wil iedereen weten wat jij onder rechts en links verstaat. We hebben ooit een keer een afspraak gemaakt van jij zorgt voor het financieel inkomen en ik zorg voor het emotionele inkomen. Ik zeg, nou, hoe gaaf is dat? Hoe mooi is dat we dat kunnen bieden en dat we dus op die manier zo onze kinderen kunnen laten opgroeien. Een soort mecenas? Ja, hij wordt gelukkig als ik in het atelier ben en bezig ben met mijn ding. Ik ben een prettig persoon als ik in het atelier ben. En dat werkt natuurlijk door. Ja. Wat gebeurt er als er disbalans is tussen jullie twee, laat ik het zo zeggen? Ja. Zoals het denk ik in meerdere gezinnen is, dan knalt het af en toe, hè. We kunnen ook knallen, ja. We zijn alle twee heel emotioneel, dus dat maakt het ook wel leuk. Ja. Heb je er ook wel eens een kunstwerk van gemaakt, van dat knallen, die disbalans? Ja, je wil niet weten wat ik allemaal heb gemaakt, maar ja. Dat hoef ik niet uit te leggen, denk ik. Claudia, ik heb jou in ons gesprek wat we van tevoren even gehad hebben, gevraagd of jij een kleinoot zou kunnen meenemen, wat voor jou iets heel bijzonders betekent. En ik ben nieuwsgierig of je dat bij je hebt en wat het is. Ja, ik heb het hier zo verstopt. Het is klein, het is klein. Het is een kleinoot, ja? Een kleinoot. Dan moeten we het zo neerzetten dat ook onze cameraman dat... Ja, ik ga hem zo neerzetten. Ja, mooi. Ja. En, ik ben nieuwsgierig. Wat is het eigenlijk? Dit is een navelafdruk. Een navelafdruk? Ja. Ja. Mag ik weten van wie die navel is? Ja, die is van mij. Is die van jou? Ja. Ja, voor de operatie nog. Ik heb een blinde darmontsteking gehad. Ja. Dus de navel, ik weet niet of je er wel eens over na hebt gedacht, maar wat voor een symbolische betekenis, hoeveel er in de symboliek van de navel zit. Neem daar eens het belangrijkste uit voor jou. Ja, dat is de verbinding ook, de moederlijn. Jouw navel of die van mij is altijd in verbinding met je moeder. En dus je hebt, ik heb wel eens projecten gedaan waar ik de oma, moeder en dochter bij elkaar heb gehad, dus 3 generaties. En van ze alle 3 heb ik de navelafdrukken gemaakt. Ja. Maar de 3 navels symboliseren eigenlijk 4 generaties. Want de oudste van de moeder, of de oma, symboliseert haar moeder. Ja. Dus 3 is 4. Ja. Dus altijd eentje erboven. Ja. En dat vind ik heel mooi om die verbinding in me zo te leggen. Plus, als je een één-eigen tweeling hebt, het is een litteken. Als je een één-eigen tweeling hebt, dat is het enige waardoor ze verschillen. Nou. Uniek dus. Ja, en Leonardo da Vinci, die had de navel als middelpunt van de Homo universalis. Daar draaide dat omheen. En het middelpunt van de aarde, in de klassieke tijd, dat ligt in Delphi. Daar ben ik dan in februari geweest. Je had het over de navel van je oma. Wat betekende je oma voor jou? Oh, oma. Ja, mijn beste vriendin was dat. Ja. Oma was een bijzondere vrouw.
Hier in Valkenburg, in het centrum, daar waar nu... Hoe heet de oma precies? Trouwtje Willems. Ja, Trouwtje Willems, ja. Zeg maar waar nu de parkeergarage van de Albertijn is. Ja. Daar stond haar boerderij, of een boerderij. Daar is mijn moeder ook geboren. Ja, dat was met name ook in de tijd van de oorlog. Maar aan deze kant van de Geul. In een soort... een plek waar veel mensen gingen onderduiken. Heel veel, als er een varken geslacht werd, gaf ze alles. Ze gaf altijd alles weg. Ja. En mijn oma heeft mij heel veel geleerd. Ja. Ook dat stukje liefde. Ja. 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 Je hebt 3 kinderen. Mooie namen. Isue, Venie en Daïf is de oudste, dan Isé en dan Venie. Ja. Als ik die kinderen zou vragen wat zij van hun moeder vinden, wat zouden ze zijn antwoorden, denk je? Misschien ook wel een anker. Ik denk dat ze toevallig, wat is toeval? Ik zat met Isé in de auto op weg naar Wageningen en zij zegt, mama, als ik stress heb of er gebeurt iets op school of ik zie het even niet zitten, ik hoef maar aan jou te denken en dan is het goed. Dan heb ik nog niet met je gepraat, dus dat komt dan later wel, maar het feit dat ik weet dat je er bent, dan komt het goed. Dus, wat bied jij je kinderen? Met name een open geest, vertrouwen in zichzelf. En heel veel alle onderwerpen bespreekbaar maken. En ook echt niet vanuit één perspectief naar de dingen kijken, maar vanuit meerdere perspectieven. Ja. Maar heb jij een hekel aan, Claudia? Maar zeg je van, nou, daar kan ik niks mee. Dat vind ik zo vervelend. Wat vind ik vervelend? Slecht nieuwsberichten vertellen. Heb je daar ervaring mee? Niet zoveel. Nee. Eigenlijk omarm ik het wel allemaal, maar ja, je vraagt me dat. Ja, ik vraag het omdat ik ergens iets heb opgeschreven. Boosheid omzetten in liefde. Dat vind jij je taak. Ja. Kan die mevrouw nou nooit eens boos worden? En moeten we daar misschien leren hoe dat gaat of zo? Nou ja, er is zoveel boosheid in de wereld. Laat anderen dan maar boos zijn. Waarom zou ik dan ook nog boos moeten zijn? Maar hoe doe jij dat? Ja, hoe ik dat doe? Ja. Nou, tevreden zijn. Tevreden zijn met wat ik heb en wie ik ben. En wat een ander ook heeft. En misschien meer of beter heeft het hem gunnen. Dat is dat stukje in die decadentie, in die overmaat en overmaat. Daar zijn mensen niet tevreden, dus dan komt er boosheid, ja. Maar we hebben een tijdje geleden in het gesprek, of nog niet zo lang geleden eigenlijk, gehad over die disbalans tussen jou en Jos. En dat kan altijd, zeg jij. Maar gaat dat dan met kurken of hoe gaat dat dan? Oh, moet ik je meenemen? Ja, hoe gaat dat? Ja, goh. Nou ja, niet met geweld. Niet met geweld, zeker niet. Maar ja, ik word er wel altijd heel erg verdrietig van. Ja. Ik word wel verdrietig. Ik denk dan ook dat de hele wereld instort. Ja. Maar heel snel denk ik, ja Claudia, weet je, hier kom je wel doorheen. Dit is gewoon eventjes, de lucht moet even klaren en dan is het goed. Ja. Dus dat moet even zakken en dan komt dat goed. Jullie hebben die ellende van corona van heel dichtbij meegemaakt. Hè? Wat ik me kan herinneren, dat was jullie hotel, dat was echt een ramp in je buurt. En ja, daar krijg je ook te maken met allerlei instanties, organisaties. En dat loopt dan meestal toch niet allemaal zoals dat
zou kunnen of moeten lopen. Maar je bedoelt met de overstroming? Of de Ja, ben ik er rondom om die overstroming. Ja, dat is wel, dan word je wel boos. Ja, Ja. dus toch wel. Dan word ik boos. Tuurlijk word ik boos, maar niemand heeft er iets aan. Of ik verander de anderen, ik verander de verzekeringsmaatschappij niet als ik boos word. Dus er is een andere weg die je dan moet belopen om bij jezelf te blijven en om je niet uit die balans te laten halen. Ja. Dus dat is heel moeilijk. Ja. En dit zijn prachtige leerscholen voor ons. Beter kun je niet hebben. En dat lukt bij jou? Jij blijft dan altijd in balans? Nou ja, altijd. Het is ook soms wel eens lekker om even eraf te vallen. Omdat je weet, ik krabbel wel op. Dus dat is... dat gaat altijd in golfbewegingen. Dus als ik boos ben in de onrecht wat ons wordt aangedaan, dan denk ik dat je er alleen maar iets aan hebt als je dat weet om te draaien. Oké, waarom word ik boos? Wat reken ik mij aan? Want ik kan wel zeggen, jij dit en jij zus en in de andere wijze, maar uiteindelijk, daar liggen die niet wakker van, de heren van de verzekering. Nee. Dus dat omdraaien en het positiefste, ik denk als we dat allemaal zouden kunnen, ja, dat klinkt misschien heel bedweterig, maar ik denk dat het wel heel veel zou doen. Je hebt het alsmaar balans zoeken. Met je kunstwerken wil je verbinden. Nou, komen bij jou denk ik ook twee werelden samen. Dat is enerzijds het exploiteren van een hotel. Dan gaat het er toch om wat geld te verdienen, commercieel te zijn, financiën, geld. En anderzijds, jij die zegt, nou, je moet altijd maar proberen om niet boos te worden en in liefde iets te ontwikkelen naar het goede doel. En dan denk ik, ja, maar dat zijn twee werelden die schuren met elkaar. Ja, dat denken we. Dat is echt een heel patriarchale gedachte, een westers gedachte. Waarom? Waarom is boosheid gekoppeld aan geld verdienen? Dat weet ik niet, maar ik kan me voorstellen dat als je alsmaar denkt dat alles opgelost kan worden door verbinden met de natuur en de cultuur en kunstwerken, dat je dan denk ik geen hotel kunt exploiteren. Of zie ik dat verkeerd? Nee, oké. Zo zet je hem in. Nee, kijk, een hotel exploiteren is natuurlijk heel wat anders dan te schilderen. Dit zijn twee hele aparte dingen. Maar aan het einde van de dag, dan zitten George en ik samen en dan drinken we een glaasje wijn of zoiets. Eentje? Of geen, tegenwoordig eigenlijk niet meer, maar goed. Ja, en dan kom je bij elkaar. En dan ga je zoeken, wat heeft deze dag voor meerwaarde? En in welk opzicht? Ja. En je loopt dan tegen de dingen aan waar hij tegenaan loopt, waarvan ik denk van, hé, wacht even, die kunstenaar laat dit zien, of ik heb dat meegemaakt, of misschien de zus, of ja, wat kunnen we ervan leren? En dat helpt hem. Ja, nog even kort. Ja, natuurlijk. Waar kunnen mensen jou een plezier mee doen? Heel kort. Een knuffel geven. Een knuffel geven. Nou, dan gaan de camera's uit. Gaan we dat dus doen. Leuk dat je hier was. Ja. Dames en heren, dat was Achter de Vuurkant. Fijn dat u gekeken hebt en het schijnt goed. Dag.